straten richting Galle afvoer Batra met mijn broertje halen. We hebben 10 euro, we kopen huismerk. Wie gaan we rippen, hoeveel money kan ik thuis brengen? Explosief alsof je een bom plaatst. Gooi me in de jungle, kom eruit met de bondkraag. En nooit gespannen broeder als ik op de blok sta. Ik heb die dope in mijn zakken, 9 mm blok. Maar tanga's draaien want de beat is verslavend. En we zijn op de blok omdat we winst moeten maken. Even langs zo zegt mijn moeder dat het laat wordt. De straat op Prada, het is zaterdagavond. Ik wacht tot 4 om die bitch te kunnen prikken. En fuck de security, we mogen niet naar binnen. En je kan lachen, maar het is ook niet erg. Dus ik wacht op de blok, mijn broertje kom een wodka voor me brengen. Pusje kom nou, pusje kom nou. Pusje kom nou, pusje kom nou. Pusje kom nou, pusje kom nou. Het is zaterdagavond en ik ga weg met je vrouw.